Goedemiddag en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is jong Sergio Hollander, hij is fractievoorzitter van de VVD in Ljouwert. En zijn partij komt op een nij, net in het college. De VVD liet het weer boeten de woord te vallen in Ljouwert. De partij is passeerd. Ljouwert krijgt een links college. Hoe valt dat bij de VVD? En hoe zucht de partij waarom op de haat-tweet-affaire maar partijgenoot Gert-Jaap van Ulzen? Welkom Sergio Hollander. Om even mooi de verkiezingen en de collegeonderhandelingen te beginnen. Je bent in maart van dit jaar nog de grootste partij bij de Tweede Kamerverkiezings. No vierde en waarin oppositie. Wat heel fout in? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik denk dat we heel weinig fout hebben gedaan. En dat ik ook weinig fout heb gedaan. Je bent toch zakken? Nou ja, we zijn gelijk gebleven. En we zijn procentueel iets gezakt. Hè. Dat is geloof ik 4/10. Ja, dat is heel jammer. Ja, we hadden meer gehoopt, dat klopt. Ik geef meteen toe. Wat is je analyse eigenlijk? Ik vind het heel lastig. Want natuurlijk hebben wij dat geprobeerd. Hè. We hebben proberen te analyseren. We hebben gekeken van, had je die campagne nou anders kunnen doen? Hebben we fouten gemaakt? Hè? Dat is natuurlijk, je kijkt altijd eerst naar jezelf, in ieder geval wij wel. Wat is dan de conclusie? Nou, de conclusie is eigenlijk dat die opkomst heel laag is. En dat we daar gewoon last van hebben. En dat hebben we ook wel gemerkt. Dat er heel veel van onze kiezers zijn gewoon thuisgebleven. Maar het is net een mobiliseren kennen, zeg maar. Nee, dat is eigenlijk, als je het hebt over fout en van waar gaat het dan fout? Nou, het lukte ons niet om de kiezers naar de stembus te krijgen. Maar wie je wel zichtbaar nog zelf? En hier neemt als VVD wel echt de tjenstrijdigheden zocht maar het college. Want die winnen wel die punten. Sociaal domein bijvoorbeeld. Ja, klopt. Nou, ik denk dat wij voldoende zichtbaar zijn geweest. Hè. We hebben nog nooit zo'n actieve campagne gedraaid als deze. Ik heb mezelf ook nog nooit zo vaak ergens teruggezien als deze. Dat is soms best confronterend, kan ik je vertellen. Ja, laten we zeggen, wij hebben ervoor gekozen niet om heel nadrukkelijk gewoon de clash aan te gaan in deze campagne. Hij heeft hier het net mat. Ja, hij heeft er spijt van. Nee, we hebben er geen spijt van, want wij wilden gewoon heel nadrukkelijk ons geluid laten horen. En niet zozeer in de discussie elke keer te gaan, want we merken ook gewoon dat mensen daar ook gewoon een beetje klaar mee zijn. Om elke keer die discussie aan te gaan en ook gewoon naar die discussie te horen. Ja, nou doe je het net. Dan kom je een wegvouwer in die oppositie, als het trok iets. Ja. Is het sprake van een Lutz-effect geweest? Lutz Jacobi? Ja, dat vind ik heel lastig. Hè. Met deze opkomstpercentages vind ik het heel lastig om daar echt een conclusie aan te trekken. Dit is 40%. Als je kijkt naar bijvoorbeeld de Tweede Kamerverkiezingen, praat je over ongeveer 60-70%, soms wel meer. Ja, dan heb je een heel andere soort uitslagen. Dus heeft het geweldig gedaan. Hè. Ook ere wie ere toekomt. Ik denk dat dat ze heel erg mensen aan zich heeft gebonden. Dat ze dat ook heel goed kan. Ja, daar kan ik alleen maar heel veel respect voor hebben. Maar een lege opkomst heeft de Partij van de Arbeid ik vaak les van. Jo zegt dat je als VVD dat ik die in heb. Klopt. Jo zegt we hebben net de volle zinstriedigheden opzocht. Nee. Jo maar het wel heel teleurgesteld wezen dat het college wat er ziet eigenlijk een brevetkeit om trots te gaan. Nou, ik ben teleurgesteld dus dat wij niet meer stemmen hebben gekregen. Teleurgesteld dat we niet nog wat meer zetels hebben gekregen. Want dan hadden we een betere uitgangspositie gehad. Toen ik hier de laatste keer zat, zei ik ook van ja, wat mij betreft is niet bijvoorbeeld de doelstelling om PvdA buiten het college te houden, maar om de problemen op te lossen waar Leeuwarden voor staat. En dat was mijn insteek en daar wilden wij heel graag een onderdeel van uitmaken om tot een oplossing te krijgen. We krijgen een college bij het D66 in elke dag een onskomen maai. Dat is in elk geval wat het rapport van de informateur onjouwt. Fjouwerlien, wie D66 ik in beeld om in het college onder te komen. Doe binnen Oudjek op een moment. Zul je hem van jezelf nog een kans om als vierde partij onder te jekje? Ja, we gaan er niet vanuit. Ik vind dat ook niet de verkeerde uitgangspositie. Ik ga ervan uit dat deze partijen hebben elkaar gekozen. En aan deze partij is het nu om eruit te komen. Komt het omdat als vierde partij hij eigenlijk niks te vertellen in zijn college? Nou, wellicht. Ja, ik weet niet hoe D66 erin staat. Als wij hadden aangeschoven, dan waren we er heel anders in gaan staan. Wij hebben ook gezegd in de gesprekken met de informateur. Ja, we willen graag meedoen, maar niet tegen elke prijs. We willen echt dat er oplossingen komen voor het sociale domein en dat we de financiële problemen oplossen. Ja. Stapt D66 er te makkelijk in, denk je dat? Ja, ik kan niet inschatten hoe zij erin stappen, maar ik kan alleen maar aangeven hoe wij erin stappen. En dat is niet heel gemakkelijk. Daar schrijf je niet aan voor genadebrood. De andere partij hier bijvoorbeeld loert dat je een te volle al dicht met zich van tevoren. En in het sociaal domein komt misschien in februari nog wel extra yield van Driek. Ja. Dat woonde de andere partij net. Die vonden je hem te conservatief. Wat vind je van die kritiek?
Ja, dit is voor de eerste keer dat ik dat hoor. Dus, maar ik kan me voorstellen dat ze dat vinden. Kijk, wij gingen er heel erg vooruit van financiële degelijkheid voor de komende 4 jaar. Wij willen niet dat de burgers en de ondernemers van Leeuwarden, van de gemeente Leeuwarden, de rekening gaan betalen. Dus dat betekende dat wij zeiden van, goh, wij gaan er sterk voor om de problemen op te lossen samen met dit college. Dat betekent een redelijk strak coalitieakkoord. En dat we eerst de problemen oplossen voordat we geld gaan uitgeven. Ik denk dat het te positief gedacht is, ook de signalen die wij vanuit Den Haag ontvangen, is dat er nu geld vanuit Den Haag komt om het probleem in Leeuwarden op te lossen. Ja, acht je die kans net zo groot? Nee, ik acht die kans heel klein. En zeker als je zelf niet iets oplost in het sociale domein als Leeuwarden, dan denk ik ook dat het verkeerde signaal is dat je zegt van ja, ik los het zelf niet op, maar ik vraag wel van jou om het probleem op te lossen. Dus zonder de VVD in het college de kans dat jou het een artikel 12 gemeente wordt, is grutter? Weet ik niet. Ik weet alleen wel dat wij heel erg belang hechten aan gewoon een financiële degelijkheid. Omdat we willen dat uiteindelijk daar de inwoners en de ondernemers van Leeuwarden niet de rekening voor betalen. Je hebt er net genoeg op hammeren tijdens de verkiezingsperiode. Dus die oppositie komt nou. Hij houdt daar nog wel energie voor om op een nijjo zit al meer zo'n hier in de Rieën. Om dan wegjouwen hier in de Rieën te gaan. Ja, want ik hou heel erg van deze gemeente. En deze gemeente is er alleen nog maar mooier op geworden, denk ik. Maar je ambitie net wethouder? Ja, ben ik altijd heel eerlijk in geweest. Natuurlijk, ik ga voor het hoogste ambt. En wat mij betreft is dat ook gewoon wethouderschap. Is die ambitie wel groot genoeg? Likers bij Brok, met Tom van Maurik, joh, verneem de vakgongers. Ik denk van wel. Ja. Zullen we het nog eventjes hebben hoe die tweet van Gert-Jaap van Ulsen? Want het is een partijgenoot van jou natuurlijk. Die heeft hem nogal vergalopeerd in de hele campagne om de anti-Zwarte Pieten demonstratie. Een heftige tekst, 2 heftige tweets. Die er ik vrij gauw weer inluts net. Door heeft de tekst ook. Ik heb hier staan. Hallo, alle 6 negerfascisten uit Amsterdam in die railnichtbus, zo begint er. Ga eens even heel rap normaal doen of lineair rector terug naar huis. En vergeet de 40+ wit mensen achterin niet mee te nemen. #mafklappers, #dokkum. Ja, als mensen minder leuk om worden. Wat vond je er zelf van? Doe je het lezen? Nou, ik ben er ook heel lullig over. Ja, dus ik vond dit niet kunnen. Ik vind het van niemand kunnen, maar ik vind het zeker niet kunnen van een VVD-bestuurslid. Nou ga ik daar niet over. Even de scheiding van. Ik ben fractievoorzitter, ik ben verantwoordelijk voor de fractie. Het bestuur is verantwoordelijk voor het bestuur. Dus het bestuur heeft met hem gesproken. Ja, maar ken je zo'n man nog wel in de partij horen? Hij is veromtreden als sponghouder. Ja, hij is sponghouder al. Hij wil VVD'er. Hij is oud-raadslid van je club. Wil je zo'n man wel in de partij hebben? Nou, dit standpunt staat ver van het standpunt van de VVD. Ja, je bent er net mee eens, maar wil je hem er nog wel in hebben? Nou ja, daar ga ik niet over. Kijk, je wel een politiek leider van de VVD. Ja, natuurlijk. Maar hij is lid van de partij. En hij kan... Niet je regeren kennen, had je dat willen? Nou, dus zo makkelijk is dat niet. Hij heeft een reputatie dat het gaat om impulsief twitteren. Nee, dat klopt. Hij is daar ook in het verleden een aantal keer op aangesproken. En op een gegeven moment is het te veel. En dan houdt het ook echt op. Maar jou als politiek leider van de VVD in Ljouwert hebben natuurlijk de invloed en de macht om te zeggen van we willen deze man net langer als lid van de VVD hebben. Dat ken je onkaart, dat het dan gebeurd is in het waar, maar je kent dat in elk geval, dat signaal, Jan. Volgens mij is er heel stevig gesproken door het bestuur. Dat is voor jou net nodig? Kijk, het lidmaatschap, dat is altijd weer een stap verder. Ik vind dat als je op dit soort dingen uitspreekt, dan hoor je niet, wat mij betreft, in het bestuur thuis. En je hoort ook niet in de raad thuis. Okay. Dit was even zien hoe dus cartoonist Gerco van Beek zucht naar jou en de zaak van Ulsen. Gerco van Beek. Pijn in de onderbuik. Ja, dank u wel voor je komst naar de studio, Sergio Hollander. Dankjewel. En we willen zelfs graag dat jou de komende tijd beschikbaar beloven van het politiebureau. Helemaal goed. Oké. Ons hier, dit is de aflevering van het politiebureau. We zijn de Nijweekman die vanzelfs weg, maar een nieuwe aflevering van dit politieke programma. Bedankt voor het zien. Nog een hele mooie jongen.